Het is tijd voor basisschool De Griffel in Lussus om weer om te verhuizen naar haar eigen dorp. Alle leerlingen en het personeel zitten 10 maanden lang in de leegstaande squallen in Peersus. De squalle is nu weer klaar en volslijn verbouwd en dat waard ik wel tiert. In 1980 had de laatste ingrijpende verbouwing West. En we winnen nu echt om om uw squallen weer bij de tijd te brengen. En om de locatie voor het onderwijs hier in uw dorpjes weer compleet te maken. De juffen en masters hebben crisis-vakantie, maar er binnen een soort ouders die graag vrijwillig de handen uit de mouwen steken bij de verhuizing. Ik ben Joort met 12 mensen. Morgen ben we nog een keer met 12 mensen. Joort brengen we het eerste zwierenspel alweer hierheen en morgen de restanten. En dan kunnen we dan beginnen te inregelen. Dat gaat heel best, ja. Maar iedereen wil even helpen. En iedereen had de baan op school, dus we moeten ook even helpen, toch? We zijn al met de 12 vragen bezig en ik denk dat we 12 worden heel eind bijna wel. Hoe wordt het in deze tijd van een soort organisaties dreigwijze in om vrijwilligers te vinden, zien ze in Lussus graag klaar voor elkaar. Dat is toch wel het samenhorige wat wij hier wel in het dorpen. En daar mogen we wel heel wijs mee wijzen. Het voordeel is ook dat de meesten op vakantie gaan. Dus dat kan, qua planning kan dat ook wel aardig uit. Dus er is wel wat vrije tijd. Onhoren kon je met wel even vrije tijd vrij maatje willen. En gelukkig dat er veelvuldig gehoor aan is. Ja, ik ben echt wel trots op je mooi naar je school. Ja, hartstikke mooi man. De mensen krijgen een mooi plekje aan na de critisvakantie.